Onderwijsinspectie wil dat basisscholen meer rekenles en taal geven. Maar dat advies lappen ze in Zeeland aan de laars. Laat de interventie en de data-analyse alsjeblieft bij de professional liggen die dagelijks met die kinderen werken. En verder in deze uitzending. Doden in Nijmegen, vermoedelijk zeeuw. En blikseminslag in stadskantoor. Goedenavond. In internationale lijstjes scoren Nederlandse leerlingen steeds slechter op taal en rekenen. Dus wil de onderwijsinspectie dat er meer lessen worden gegeven voor die twee vakken. Maar dat zijn de Zeeuwse basisscholen niet van plan. Als er één land is wat stijgt, dan moet er ook een land zijn dat daalt. En die daalt dus niet ten opzichte van zichzelf, maar die daalt omdat een ander land stijgende is. Dus het heeft geen absolute waarde. Een voorbeeld van hoe je dan wel relevant onderzoek kan doen is te vinden op de Frans Nareboutschool in Vlissingen. Het mooie, wat hier op de Frans Narebout ook echt de afgelopen jaren heel expliciet gedaan is om kinderen te vergelijken met zichzelf. En om te kijken wanneer groei jij nou meer en wanneer groei jij nou minder in je schoolresultaten. En zonder tekort te doen aan hun visie op kunst en cultuur, rijke leeromgeving, zijn ze interventies gaan doen. En heeft dat ertoe geleid dat die kinderen veel meer zijn gaan groeien ten opzichte van zichzelf. En dat maatwerk en onderzoeken wat kinderen nodig hebben om hun potentie eruit te halen, ja, dat is natuurlijk waar het onderwijs wat mij betreft om gaat. En dat gebeurt niet door meer taal- en rekenlessen te geven, maar door het te combineren met andere lessen, zoals gym en koken. Wat wij van belang vinden is dat het ook toegepast kan worden door kinderen, waardoor het gaat leven, waardoor ze het gaan ervaren, manieren op zoveel mogelijk tijdstippen door de week heen, zodat het niet alleen de reken- en de taallessen zijn, maar eigenlijk veel meer reken- en taalactiviteiten terugkomen in alle vakken. Dan zie je dat kinderen denken, oh, zit het zo? Dan vergeet je het ook niet meer wat er uitgelegd is in de instructie vanuit het rekenboek. En ook de kinderen zelf zijn positief. Wat vind je van de manier waarop ze hier taal en rekenen combineren met andere lessen? Leuk. Wat vind je leuker? Sommetjes maken in de klas of werken met de sommetjes bij koken of bij gym? Gym. Bij gym het leukste? Ja, want daar je doet eigenlijk gewoon altijd iets van rekenen en taal. De Zeeuwse basisscholen zien het dan ook niet zitten om nu alles overhoop te halen, zodat er meer klassikale reken- en taallessen gegeven kunnen worden, zoals de inspectie wil. Het kan allicht een signaal zijn om goed naar je eigen onderwijs te kijken van wat gebeurt er nu bij ons. Maar laat de interventie en de data-analyse alsjeblieft bij de professional liggen die dagelijks met die kinderen werken. Natuurlijk gaan wij mee in dat wat er aan advies komt. De contacten met de inspectie, de afspraken die we binnen ons bestuur maken. Natuurlijk gaan we daar mee aan de slag. Maar niet alleen in, dan betekent het dat we geen kunst- en cultuuractiviteiten meer doen, want we moeten meer rekenen en taal. Dat is verarming van het onderwijs in plaats van verrijking en verbetering. Een man uit de gemeente Sluis is vermoedelijk om het leven gekomen in Nijmegen. Sinds gisteren was de 64-jarige man vermist. Hij zou meedoen aan de Nijmeegse Vierdaagse. De politie en de brandweer hebben volop gezocht. En vanmiddag werd in de Bisonbaai, waar de man volgens omstanders was gaan zwemmen, een lichaam gevonden. Het is nog niet bevestigd of het inderdaad om de man uit de gemeente Sluis gaat. Het stadskantoor in Terneuzen is vanmorgen ontruimd na een brandmelding, vermoedelijk een blikseminslag. Vlak ervoor was een harde knal te horen, melden getuigen, en er was een vuurbal te zien. Er waren ongeveer 50 mensen in het pand die in allerijl moesten vertrekken. Er was eigenlijk alleen maar lichte rook te zien en de brandweer heeft flink moeten zoeken om de brandhaard te vinden. De laatste 2 verdachten van de rechtszaak rond de overval op Rieps zijn vrijgesproken. Tegen een 35-jarige Goesenaar was 5 jaar cel geëist. Tegen een man uit Vlissingen 3 maanden. Maar volgens de rechtbank was er onvoldoende bewijs dat de 2 iets met de overval te maken hebben. Eerder werden 5 mannen veroordeeld tot gevangenisstraffen van 4,5 tot 5 jaar. Vlissingen trok vandaag veel publiek dat afkwam op historische tolships, oftewel grote zeilschepen. De schepen zijn onderweg van Harlingen naar Antwerpen om daar mee te doen aan de Tolship Races.
Het grootste is wel dit zeiltrainingsschip uit Polen dat plaats heeft voor 140 zeekadetten. Maar er zijn ook kleinere maten te bewonderen, zoals de Thalassa uit Harlingen. Het schip is gebouwd in 1980 als een soort van vissersschip en dan is het gezonken een paar jaar later en dan hebben wij met onze familie het opgebouwd tot het talschip dat het nu is. Het ziet er iets ouder uit dan het is, maar het vaart schitterend. En vannacht, we zijn hier om 5 uur 's nachts de haven van Vlissingen binnengevaren en we zagen de lichtjes hier op de kaai en het was weer een gevoel van thuiskomen. Het was heel fijn. Meneer, u komt hier ook speciaal voor de schepen. Waarom? Ik vind het zo prachtig, zo'n zeilboot als die functioneert met vol zeil en de wind die doorheen stroomt en alles op de goede stand staat en dat schip optimaal zeilt. Dat is wat mij enthousiast maakt. Het nautisch feestje in Vlissingen duurt nog tot en met morgenavond, want vrijdag moeten alle schepen in Antwerpen zijn. De KNRM Breskens is gisteren uitgerukt om een man in een kano op de Westerschelde te assisteren. De man kanode van Vlissingen naar Breskens. In juni werd dezezelfde man ook al een keer gered. Toen was hij onderweg van Duitsland naar Kreta, zei hij. Rijkswaterstaat heeft de kanoër nu begeleid tot aan de Belgische grens. En vanaf daar heeft hij zijn weg weer vervolgd. Dit was het beeld van gisteren. Maar vandaag zag het er totaal anders uit. Zo'n 15 graden koeler, wolken en een verkoelend windje. Voor veel mensen op het strand een opluchting. Het is een hele verademing. Vergeleken met gisteren was het echt super warm en een zuidenwind. Dus we genieten vandaag op het strand met wat cup. Is het lekker om hier te lopen of is het nog wat warm? Nee, het is altijd lekker op het strand te lopen. En zeker na gisteren is het nu gewoon heel fijn. De strandwacht had de afgelopen dagen zijn handen vol aan de strandgangers. Vandaag stond vooral in het teken van opruimen en voorbereiden op de volgende zomerse dag. We maken vandaag het strand schoon. We zorgen dat de EHBO-middelen weer op orde zijn. We gaan straks nog even trainen, daar hebben we ook weer de tijd voor. En ja, gewoon even genieten van de rust ook. De zomervakantie is nog niet eens begonnen, maar de voetbalclubs zijn alweer volop bezig met de voorbereiding op het nieuwe seizoen. Zo ook voetbalclub Goes, die na degradatie uit de 3e divisie de draad weer oppakt. Met 14 nieuwe spelers en een nieuwe trainer aan het roer is voetbalclub Goes begonnen aan de tweede week van de voorbereiding. De club komt dit seizoen uit in de 4e divisie op zaterdag. Trainer Dennis de Nooijer is overgekomen van Terneuzense Boys en moet met dit nieuwe team weer wat gaan opbouwen in Goes. En daar heeft hij alle vertrouwen in. Je moet gewoon wedstrijden spelen, je moet goed trainen. Het zijn jonge jongens, ambitieuze jongens. Dus ik denk dat dat geen probleem mag geven. Ik ken ze ook allemaal, hè, dus dat is ook wel een voordeel. Ik heb ze bij JVZ getraind, ik heb ze ook gehad bij Terneuzense Boys dus, en bij andere teams. Dus dat is voor mij geen probleem. Een van die nieuwe spelers is middenvelder Tim de Winter. Een bekende van de club, want hij heeft al bij Goes gespeeld. Hij komt nu over van concurrent Kloetingen. Ik ben blij om hier weer terug te zijn. Zeker met de aanwinsten die ook meegekomen zijn. Dus ik heb er zin in. Jullie zijn nu bezig met een van de eerste trainingen. Kennen jullie elkaar dan een beetje of is het vooral heel erg wennen? Ja, sommige gasten heb ik al mee samengespeeld, dus die ken ik al wel. Er zijn een paar jongens die ik nog niet kende. Dus het is wel goed dat je nu al begonnen bent, dat we eerst 2 trainingen hebben gehad. Dus dat is wel belangrijk voor de teambuilding dan, omdat er veel nieuwe jongens zijn. De competitie begint eind augustus. En de komende weken is het team bezig met de voorbereiding en speelt Goes ook verschillende oefenwedstrijden. De lat wordt meteen hoog gelegd, want het doel is om uiteindelijk terug te keren naar de 3e divisie. Ik heb hier 2 jaar getekend, dus ik heb ook tegen de jongens gezegd, het hoeft niet direct, het zou mooi zijn. Maar we proberen binnen 2 jaar weer terug te zijn op het niveau waar ze vandaan komen. We zitten gewoon in een sterke competitie. Het is natuurlijk al heel fijn dat we bij Kloetingen zitten, hè, want dan hebben we hier van een derby en dat zijn altijd mooie wedstrijden. Maar het is gewoon een hele sterke competitie, goede ploegen, grote tegenstanders. Dus het gaat niet meevallen om weer direct te promoveren. En waar kijk je het meeste naar uit dit seizoen? Ja, de wedstrijden tegen Kloetingen in ieder geval. Dat zijn 2 hele mooie affiches. Maar ook, de rest zijn ook heel veel aansprakende teams in de hoofdklasse. Dus ik denk dat het wel een hele zware, maar ook mooie competitie is. Ik heb er heel veel zin in. Komt natuurlijk ook omdat het gewoon lekker weer is. Dat maakt het ook alweer prettiger. Hè. En je weet dat je over 6 of 7 weken de eerste competitiewedstrijd hebt. Dus ja, dat zijn mooie vooruitzichten. Ja, het is al langsgekomen in de uitzending. Het was een stuk koeler dan voorgaande dagen, 22 tot 24 graden. Dat was wellicht ook weer even wennen, net als die doorzichtige druppels die vandaag naar beneden vielen. Dat was dus regen.
Morgen bewolkt, soms licht, soms zwaar en af en toe weer regen. De temperatuur ligt op of iets boven de 20 graden. En tot zover Zeeland Nu. Morgen om 5 uur een nieuwe. Graag tot dan en een fijne avond.